Veel moeders werden afgelopen zondag verrast. Een aantal daarvan hadden het geluk meegenomen te worden naar het Moederdag Verwenconcert in de Schouwburg. Daar was 's ochtends een ontbijt voor de moeders en aansluitend het concert door de Oostrumse Harmonie. Het podium was die dag niet alleen voorbehouden aan de Oostrumse Harmonie. Na de pauze speelde het Limburg Symfonieorkest, een van hun laatste concerten. Een memorabele dag met bijzondere samenwerking dus. Wij zijn door de Schouwburg Venray uitgenodigd. Ze wilden graag met een amateurorkest uit de regio en het LSO een moederdagconcert geven. En omdat we altijd goede connecties hebben met de Schouwburg, hebben ze gevraagd of wij dat wilden doen. Nou, het is voor ons natuurlijk een unieke gelegenheid om samen met zo'n professioneel orkest op het podium te zitten. Dus vandaar dat we daar heel graag ja tegen hebben gezegd. De samenwerking tussen de Oostrumse Harmonie en het LSO reikte tot ieders verrassing verder dan alleen op hetzelfde podium staan. Want op zeker moment werd de dirigent van Submatris Tutela uitgenodigd om het LSO te dirigeren. Henk, je stond net voor dat geweldige LSO-orkest. Wat gaat er dan door je heen? Ach, van alles. Ik vond het fantastisch. Het is ook de eerste keer dat ik voor zo'n orkest sta. En ik vond het formidabel. Ik vond echt genieten. Hadden jullie geoefend van tevoren? We hebben 3 repetities gehad. En dan moet je denken, dus per repetitie ongeveer 10 minuten, een kwartiertje. En dan ging het zo goed. Ja, maar het zijn beroepsmuzikanten. Hè. Zij spelen het lekker weg. En dit is voor hun ook repertoire. Dus repertoire wat ze door en door kennen. Hele belevenis, hè? Enorme belevenis. Ik vond het echt leuk om te doen. En ik ben ook blij dat ik het gedaan heb. De dirigent was niet alleen tevreden over het LSO, maar ook over zijn eigen harmonie uit Oostrum. Nou, ik vond ook dat de harmonie voor de pauze fantastisch speelde. Heel erg muzikaal, heel mooi, zeer geconcentreerd. Wat een gevarieerd programma. Ik heb alleen maar alle lof voor mijn muzikanten. En daar was het publiek het roerend mee eens. Aankomend weekend wordt voor de 4e keer Militrex georganiseerd. 2 dagen lang zijn er meer dan 70 deelnemende oorlogsvoertuigen te bewonderen bij het Oorlogsmuseum in Overloon. Het evenement is bijna de helft groter dan vorig jaar. Toen reden er ruim 50 voertuigen mee. Er is dit jaar een diverse mix aan transportmiddelen te zien. Ja, dat gaat over hele eenvoudige voertuigen als motoren en eenvoudige kleine auto's. Maar dat gaat ook via vrachtwagens en met rupsbanden aangedreven voertuigen tot echt zeg maar halve tanks aan toe. En ook hele tanks aan toe trouwens. We hebben ook een tank van het museum rondrijden. Militrex heeft wereldwijd gezien een uniek karakter. Dit zorgt ervoor dat deelnemers uit allerlei landen speciaal naar Overloon komen met hun zeldzame voertuig. We hebben een aantal mensen uit de directe omgeving, ook uit Nederland dus, maar vooral uit Duitsland, uit Engeland. We hebben Italianen en Russen erbij zitten. Nou ja, je kunt wel zeggen dat dwars door heel Europa die voertuigen richting Overloon komen. Waarom trekken die massaal naar Overloon? Nou, veel van die mensen die willen graag een keer met hun voertuig rijden en dat wordt niet overal op prijs gesteld. En omdat wij in Overloon een eigen parcours hebben op het terrein, kunnen die mensen die voertuigen een keer goed uitproberen. En voor ons is het natuurlijk leuk dat we die voertuigen kunnen laten zien en mensen ook de gelegenheid kunnen bieden om erin mee te rijden. Het feit dat mensen op een parcours kunnen meerijden met de voertuigen maakt het voor bezoekers ook een uniek evenement. Hierdoor komen ook de bezoekers zelf van heinde en verre. Maar ook voor mensen die niet meerijden is er genoeg te zien.
We hebben ook weer wat dingen eromheen georganiseerd. Mensen komen vaak niet alleen maar om in de voertuigen te rijden, maar ook om het museum te bezoeken of om de markt te bezoeken. En we hebben ook een soort van kleine tijdreis. Die heet de Bandritser. En in de Bandritser kun je terug naar de Tweede Wereldoorlog en meemaken wat er eigenlijk toen gebeurd is in kleine filmpjes. Vorig jaar kwamen er 8000 bezoekers op het evenement af. Het museum streeft ernaar om ook dit jaar weer een dergelijk aantal te kunnen begroeten. Dinsdagmiddag werd een aftrap gegeven van de Stichting Loobeek. In het Loobeekdal tussen Merselo en Venray worden in de aankomende jaren 3 historische projecten ontwikkeld. De plannen voor een boerenschans, volmolen en een schaapskooi zijn er al jaren. Maar pas kort geleden zijn de projecten samengevoegd in de Stichting Loobeek. En in een stroomversnelling gekomen toen bleek dat het gebied net buiten Merselo een goede plek zou zijn voor de 3 ideeën. Nou, de grote kans was natuurlijk op het moment dat duidelijk werd dat Loobeekdal, dat is een beek die tussen Merselo en Venray stroomt vanaf de Peel richting Vierlingsbeek en naar de Maas in. Dat beekdal heringericht werd, dus helemaal gewijzigd. Het was helemaal rechtgetrokken, gekanaliseerd en het gaat er terug naar een meanderend gebied met natuurontwikkeling. En daarin lagen mogelijkheden om dus ook andere zaken te ontwikkelen, zoals natuur en recreatie. De 3 historische projecten die er dus komen zijn een boerenschans, een volmolen en een schaapskooi. Maar wat zijn dat nu precies? Een boerenschans was in de middeleeuwen bedoeld als toevluchtsoord voor de bevolking tegen rondtrekkende plunderbendes en soldaten. Deze schans wordt nu in Merselo nagebouwd met een verdedigingswal van 3 meter hoog. Een volmolen werd vroeger in het gebied gebruikt om van het wol van de schapen veel te maken. Ook dit komt nu terug in de Loobeekdal. Het derde project is de schaapskooi, waar vroeger de schapen in werden geherbergd en waar mest werd verzameld voor de verrijking van de zandgronden. De schaapskooi die in de toekomst wordt gebouwd, krijgt ook een informatiecentrum. De volgorde van ontwikkeling van de 3 projecten wordt gekoppeld aan het herstel van de Loobeek. Ik ga ervan uit dat de boerenschans het eerste klaar zal zijn. Omdat de boerenschans gebouwd kan worden door de uitkomende grond van de reconstructie van de Loobeek. Dat is werk met werk maken. En ik denk daarnaast dat de volmolen als tweede zal komen. Want de volmolen onderdeel is van de reconstructie van de Mersloose Beek. En in die waterval moet worden gebouwd. En als derde zal de schaapskooi worden gerealiseerd. Met daarbij de parkeervoorziening en de aansluiting op de toeristische infrastructuur. En ik denk dat dat alles bij elkaar tussen de 5 en de 7 jaar zal kosten. Na de complete realisering hoopt de stichting dat de Loobeekdal een gebied is waar natuur en recreatie samen kunnen komen. De stichting denkt dat de ontwikkeling van het natuurgebied een meerwaarde zal zijn in de omgeving. Nou, je hebt dan qua natuur natuurlijk een enorm groot natuurgebied, want het is een stuk van uiteindelijk 11 kilometer lang, waar zich natuur gaat ontwikkelen rondom die beek. Dus dat is toch de kern van het verhaal, want daar hebben wij als Stichting Loobeek niet direct invloed op, maar het is wel de kern van het verhaal. En dat gaat dus al interessant zijn en mensen trekken. Daarnaast hebben wij er in het gebied een 3-tal objecten gerealiseerd die extra mensen trekken voor recreatie en voor verblijf en zich daar voor dagbesteding bezig kunnen houden. Het heel belangrijk is dat waterschap en Staatsbosbeheer bezig zijn natuur te maken. Maar natuur doe je niet voor de natuur zelf, ook wel een klein beetje trouwens. Natuur doe je voor mensen. En wat je hier doet is een meerwaarde creëren waar mensen gebruik van kunnen maken. Bij de ontwikkeling van het gebied wordt samengewerkt met een groot aantal partners. Onder andere de gemeente, de provincie, het waterschap en Staatsbosbeheer maken hier onderdeel van uit. Een groot en uitgebreid project dus. Maar hoeveel gaat dat hele plaatje dan kosten? Meer dan 1 miljoen. Maar dat weet ik niet precies hoeveel. Maar het gaat heel veel geld kosten. Maar een deel kunnen we realiseren doordat we werk met werk maken. De uitkomende grond van het waterschap kan gebruikt worden voor de schans. De watertrap in de molenbeek kan gebruikt worden voor de volmolen. De schaapskudde die hier al rondloopt. In Merselo heeft geen kooi. Als je schapen hebt moet je een kooi hebben, dus dat kun je ook met elkaar koppelen. Dus met werk maken en de functie met elkaar te verkoppelen, denk ik dat het uiteindelijk over een termijn van 10 jaar best haalbaar is. Gistermiddag presenteerde het historisch platform Venray het 6e deel uit de boekenserie Venray's Verleden. In de aula van Kunstencentrum Jeruzalem werd het eerste exemplaar overhandigd aan wethouder Lucien Peters.
Al 12 jaar wordt er gewerkt aan de boekenserie. Er zijn al 5 exemplaren verschenen waarin een kijkje wordt gegeven in de historie van Venray. Ook het 6e deel heeft een grote variatie aan teksten over het verleden van Venray. Weer een hele verzameling gevarieerde artikelen over bijzondere personen, over een religieus onderwerp, een historisch onderwerp, over activiteiten, zwemmen in de Maas, over de herstelde kasteelruïne in Geisteren. Heel veel, ook over de geschiedenis van het Freulekeshuis, het huis waarin het Venrays Museum gevestigd is. 2 jaar geleden werd het laatste deel uitgegeven. Ondertussen is de gemeente door de nieuwe herindeling uitgebreid met de kerkdorpen Geisteren, Wansum en Blitterswijk. Dit bood de kans om in het 6e deel ook deze dorpen bij het boek te betrekken. We hebben ook auteurs uit die kerkdorpen gevraagd van, goh, als jullie een interessant onderwerp hebben wat kan bijdragen aan het volgende deel van Venrays verleden, willen jullie dan ook wat schrijven? Nou, dat hebben we gevraagd en inderdaad een artikel, natuurlijk hartstikke leuk omdat die kasteelruïne net hersteld is of geconsolideerd is, zoals het heet. Dat die niet verder achteruit kan gaan en dat die nu opengesteld is voor publiek. Daar is ook een artikel over geschreven en in een hele leuke vorm. Want het is soms ook best lastig voor een auteur om een artikel te schrijven. Maar in dit artikel heeft een van de inwoners van Geisteren de baron geïnterviewd. En samen is dat een prachtig geheel geworden. Venrays verleden wordt gemaakt door 6 redactieleden. Sommige auteurs worden benaderd om te schrijven voor het boek, maar er zijn ook mensen die zelf artikelen aanleveren. Ondanks dat de historie natuurlijk in principe niet verandert, blijft er nog steeds genoeg materiaal om een boek te vullen. Vaak zijn er ook aanleidingen, zoals nu bijvoorbeeld het opnieuw inrichten van het gemeentehuis. Daar is een hele mooie muur gekomen met schilderijen van non Mer Ancilla. Zij gaf les, zij heeft een kunstopleiding gehad om daar les in te geven. Zij heeft heel veel geschilderd, ze schilderde voor haar medezusters. En we hebben heel veel werk van haar in onze collectie. De gemeente heeft, de interieurarchitect heeft de wens geuit van, goh, we willen het gebouw graag inrichten met wat oorspronkelijke onderdelen. Nou, daar zijn die schilderijen van Mer Ancilla een onderdeel van geworden. Er is een hele, het trappenhuis is een muur van, ik denk, 10 meter hoog of zo. Die hangt helemaal vol met haar schilderijen. En daar is dus nu een artikel over geschreven. Het boek is verkrijgbaar bij de boekhandel en het Venrays Museum.